Mijn naam is Sterre Mandenveld, ik ben 25 jaar en ik woon in Thailand en ik ben professioneel Muay Thai vechter. Ik doe Muay Thai in Phuket in Thailand bij Phi Chai Muay Thai. Dat is de plek waar ik op dit moment ook woon en waar ik afgelopen jaar heb getraind. Ik ben nu in Leeuwarden terug om mijn huis eigenlijk te verkopen. Ik ben hier opgegroeid. Ik ben in het kleine dorpje Hitsum opgegroeid, vlakbij Franeker. Ik heb hier 2 jaar geleden mijn huis gekocht, maar die gaat weer naar verkoop omdat ik voor onbepaalde tijd in januari weer terug ga voor Thai-boksen en voor Muay Thai. Ze hebben geen idee dat er eigenlijk een Fries daar traint. Ik draag wel altijd eigenlijk de vlag bij me. Ik heb verschillende shirts, mijn sponsorshirts zijn met de Friese vlag bedrukt. Ik heb een Muay Thai broekje ook met de Friese vlag. En ik neem ook altijd de Friese vlag mee als ik een wedstrijd heb. Op de plek waar ik zit komen soms wat Nederlanders langs. Ook op trainingskamp wat ik zelf daar ook gedaan heb. En vaak zien die dan ook van, hé, dat is Friesland, dat herkennen we wel. Tijdens mijn wedstrijd in Nieuw-Zeeland afgelopen maart moest ik een opkomstnummer bedenken. En toen dacht ik, ja, wat is er mooi om dan op te komen met het Friese volkslied. En daar alleen als enige Fries zo ver van huis te zijn om met dat nummer op te komen was wel echt heel speciaal. En mijn familie en vrienden die vanuit de bank keken hier wel in Friesland, die zaten met tranen in hun ogen om, toen ik opkwam op dat moment. Dus dat was wel heel erg mooi. Het leven in Thailand is echt fantastisch. Mede omdat er natuurlijk het land wat we hier kennen, hoe voetbal zo bekend is Thai-boksen daar zo bekend. En is het ook gewoon elke dag lekker 33 graden en kan je lekker op je scootertje door de bergen heen crossen. En mensen denken soms wel eens dat ik de hele dag op het strand lig en pad thai loop te eten. Dat is niet waar. Maar ja, als ik wil en even mijn hoofd leeg wil maken of iets dergelijks, dan stap ik mijn scooter op en dan ben ik binnen 5 minuten op het strand. En dat is gewoon heerlijk.